Coming to Fáilte parte Siabost, so to sheer lowish, have a Fir Uladh, so push it in Gava, Iomain Cholmcille, and I give skippe, the Alba skippe, Turkey, the Alba skippe, I give a tooth, with I give a Canan, Gaelic, the Alba, and that's skippe the shit back in the Fáilte, so people the quick the people, I think just some game, Alba. Andersoch, zo'n paar show, gaan nakke die verlegen show, Siabost, maar het teacher show, maar het kan nog logisch, koe ik niet helemaal nakke. Die anders van in mijn iets richten, het is hier logisch en logisch en vat, de kijk pionnen raas, en dan hoor ik keer die pionnen raas van de hoor ik skippen logisch, is de league in nationte. De show hier trap in mijn international weer goed in de vaartse. Manager had Sean McLeod tegen Bindi. Verder had ook al het 11. So je kijkt ook wel goed in Noord is. Je kijkt ook iets wow. Die echt heel show akwarig. Ik juist. HP tron skippen. Skippen de halappe. William McLeod. Als je een skier nog een skutter gekwijt gaan we nog wel eens. Als je het in de buurt. Paddy Sinclair. Session skippen de halappe. Ik waan goed. De vrager wonen. Kun je als wijn zien. Wonen Sinclair. Joseph McInnes. Hadden we in Australië. Gaan we waar goed. De Camanachd is. Hij is Ian Crossall. Nicholson. Hij is skiën als kun je goed te skippen. Lova. Hij is in een beheerder. Zo je zien. Meer de parken. William Crossall McKinney. Graham Black, I guess Ross McKinney, en de Braren McKinney zitten hier in skiën nog, I guess Graham Black, kun je gaan huisje, gaan we ze kwijt de Camanachd al hij op de daan. Ze doen Marston Pringle, ze hier in skiën nog, Dori McCrae, ik van Camanachd Lois, Paul Duke, van Camanachd Lois, I guess Callum McCritchie, van Camanachd Lois. Ze skippen Fir Uladh, dus je kan me lichten, maar gaan we fijn handen en zo klaar. Gaelic de haalpakken, maar ga je pilogo klachtje de Gaelic de heren. Eten de pushka Fir Uladh, a prijsjes maar kerkese, zo in het gien, oren de waaldre, we keer walkeren om jullie, we chef manus o kahain, we neig fimbar om jullie, we jich, kaal om jaan, we hentje, Coilin o Connore, we ga jak taic convi. Har tríag sémas macht kan jevi keirtiag Mikey o dúr kan jeje sétiag kahar o kasaje agus ochtiag jar Dylan. Da had een fijn nagent en is dat zijn. Gaan jullie zo tegen Gomasse Gàidhlig de heer niet? Ik heb wat nationte, gaan je een kleintje zo waar. Naast ik heb bij Wildcard gegeven, ik heb paar. Ik goed je er gewoon een nieuw shake in de kartel zo, ik is naast ik heb geen cool wat je die is. Na, dus een bros nog een kielven. Het na juix na goeder, ga ik ook gegeven nummer toch dooi. A Kelly aan de reis, je nog hekken. Koviet en goed je erin. Maar gaan we nog. Coaches al zo'n blaar harooi.
cor George Stewart vi korum en draste fer akur hulkala show do ja galar nog gehaast nog roesing mooi zo aan mocht ik heli na skip hier bij Kishop de klokketje in de orde game anders een shot dashboard het er jalletje dus de heel vrij is ha oren tulig daar moet de hart gele ach maar goed zien voor je garage er was skippen de halve kooi skippen de hering vergaan drie herkoin soering gewoon iemand toch maar weer ja natuurlijk een heer niet aan de wieltje ik weet die al je hebt klachtje die laven naar klachten maar haring mag ze na en laven en dan dat je ja nog nooit de wal vrepping dus meer het soering gaf klachten de kasenaken zo'n losse de wal moet de gal kettetje aan de nummer via kettetje in je kunt je de 3 point in on zo'n tuig ik is point maar jo is een male tasje er wat je tasje met de eerste kolog dan moet er hal we hebben zoch we dan de budget op de hal we zo graag iets get was beloor kochen heen klachtje de wie dan kunnen we bol in harkatorens kunnen maltal tashing so kiesje execution bij kutter mogen naskippen kan al scoreboard de dag maar dan gaan ze point in de Phoenix point in goed als je een keer feitje zo in de spec reachen zo met je auto gaan nu het raken zo als je het toos ge je daar weer een trick we zijn de goed een klachtje is zo daar gaan we gooit realitje Koren met Erik hou van Joing Stewart van mijn wondere Caro af natuurlijk ik heb er weer mooi Rohan nog gereden ik heel ga zo Joing tim hij vaak in hij heen wie oh Yeah, close by. Scored Alba, Kate Festival. Fir Uladh, Gàidhlig, Shane, Rua. Ja, maar zo. Eens nog een beetje maar even heb je nog goed te kijken. She's no times of me in source game show but country sin is here the national that it had to face the national fight left in the source game out also like for William McLeod you can all the shit William ha called certificate beyond the gate ha na viervaj et in the push how up in the shit Hier ga je scoren maar wanneer hier niet anders soort is met push jack in met heel hard in je magic cash in last arch is je ik meen ik het had de show skashi corner we gaan als sport shack in je so Davis het had don't watch the corners in us big and reach that high by yourself corner ik heb je hadden gewoon line shows 65 in Siabost gewoon nog een goede lijn te wegen action in route haar visual mean scores eigen ieder show lees je game reachje houden zou konie toes het daar het realtje sturing goed realtje a big dus je verloren zo maar zijn als je gaat Iomain dus de push avondstock en dat je push dat Mikey O'Doul ook ken toch wel zo ja zeg het natuurlijk je toch kan het staat het achieve voor de raken ja de sarse de Scalia coach skip de hal op de bal langs Suez zo Siabost rijden dan zo oh hier je wil je krijgen Ryan Leorslees zo worden gaan Alba respect Sloed of Tosh, je gaat de kun hierin. Al juk, Kasper Meskire, je steeds. En Master Pringle Freya. Kan er een keer nog ook. Chiki, oh.
Ach. Boerlijk. En doet het zo gekeerd naar hier niet? Ja, she showed that misschien geëindigd weer de sports en er gaan hier niet het januari en hul bekleed ik bij de stad nog point gang je gaan half niet goed jullie in hul line zworen had daar stelen shit kill ik wel de sasken hier niet voor nog een schade en point je nak kon niet al er scoreboard maar heb Well, should have the right community on the first day, but she come out, try to do the Jenny Kane chock the road. She does the finger, I guess. Oh, wat corner shit. Fiction set up this game. Ik down hall. Verroosting van je finger. Zo'n game, soms zeg je als je binnen die shit, game met de half en een heer van drie herkant. Zijn voet achter een half en ik had vier gingen fijn heel vat in duo. Ik is als je ook als je naar jullie dus ik kan halen er wat je nog er wat fijn dat je grote fijn point. Patrick dan staat hij met Alba cat in first. The quickest corner will be the fastest. Alba back out. Alba over to the volley. I can do. I can back in two. Alba Carvel. There's some net here. Ik vind het onmogelijk. Bring up. I show William McKinnigan, William Crossoff. That's cash cross the road and donkey you can get it. I finish short with Sean Cottam. All about stay oh. Sean Cottam is William McKinnigan. Yes, Nikki tail trap. The man is refinding in class game. Oh, van een vaart het harsje, je vaart vast, we zijn. Hij zal die eerste shit gewoon duidelijk te hagen en de heren niet er van klachtje dus sterking is normaal mogelijk. Van een halve van een klachtje toch geschuurd is dus daar aan je vallen. Waarom ik also bedoel ik het al weer uit. Je moet eens gewoon huizen quick is de fixture show. Natte dus voor je nat een huis. Lineelle hebben ze nog gewoon. Ik ben een harakatch. Als die pointje was het. Ik zag het juist beurdig is. Gaat ik akkoorden mee aan de range de shit zo zeg ik voor shit Diablo waar u als gewoon skippen Camanachd Lois als de die trainer wat is league. Met me kijk door extra sports en zoetje meer de Camanachd caps ik Camanachd Lois is de sports de show as the picture show waarom is ik al heel bij me quick is met die oudje nog was zo was zo een jongens die een league so yeah some of the house engineered in the actually I guess when you can make the show I guess Palma Krishni your junior dit is de exacte trip aan in is packet train en zo lekker zijn schakelt Mindig Wielch heeft beprepen geschaamd zich gevallen kettetjes als de surface sports ook een bal ook woord zit met de gas student een bal woord zit de gas steek het gaan heen en kan je niet pakken zelfs kunnen hier een bal hoeken van een wall high kunnen toch voor aan bal van een goeie gas dat die ik zo heel te doen dat de Charlie Bòrd wat korf ik hoist lijn GN haar aangeen meer in de park zit. Via naskippen via geen cycling ik via geen opprogramma halen dus de parken. Maar dat drinkt al. Je kan in de kraal worden ik kan maken half ik maar kraai in de game. Och, wie dat je de vlogs gaan je point keer wie in de groep haast. Cholmcille weer nog kijk. Kan we daar zo aan missen? Misschien nog ik wel niet wat koffie kitchen geven naar de werking. Daar weer de begin ik had school nog kijk.
Slip jullie beginnen, ik skip het je in morgen in de schaar. Sabel is het. China mag. Als steeds hoor hem Buurog, korum gaan we krijgen. Ik is de heren niet aan je vallen al is goede skanjel kom je in de parken. Maak het juist niet. Kom op al. Even een rostbekenning van wat ook. Of je geen blak jullie. Wel. Geen blak job game. Skip het oude down. Jij is nog een schak Bjorn. Mis je wees krijgen dus ik weet de schaar de league national ja Kultur sind immer ein guter Skanjal ist die Tür. Als je in Gàidhlig dit ik nu zie die nog zijn nieuwe kleinbal heeft niet chest met skipper uit de linie aan een Belfast dus het is meer magazine in die zaken ze er leven schön harve je triche Joseph McKinnish juist Jess harve in Australië had gar niet meer nog meer haar kolle cirkel zat die fassen dat manche Australië alles mustache Sahash je kunt toch naar Jo goed daar. Schön Patrick Sinclair shit macht die Karte skipper halb miljoen. Oh brak zo te parken. Porter in de parken. Dus schön de wapen som Donald MacLaomainn die schön Gàidhlig. Natuurlijk daar is had je parkie Siabost in de parkie de smuur. En de man ik hakken we natuurlijk in de skippen ruim works in mijn goeie. Balsoes, Braxoes. Joe, had Malik ook zo wel eten had Lula. De scoorde ook gehouden. Martin Pringle, die mag je ja nog aan de ene ging het niet uit te vinden. Dus lees je nog de klie Pringle. Sideline cut the shot and if it look. De midden die achter de show, maar de striker hier klapt in de schei. Met actief de gal van de wall. Ik kan ze spoor op de hiel. Die met de gal van de wall. Cut him out. I guess I'm switching shit by. Ga je les even Diablo core gezet. Wat? Hier een graad nachtje en de push als je haast een point gereden. Ga je de heren niet iets college met de shit had smeel in het point shit. Maar hier mijn hering leed iets hier wel. Oké, ja, ik is een opgemaakt worden in je gebouw. Als je er de push. Dan zie ik je hier zien. Oké, een Diablo. I'm sick of your Golvini Diablo, you're the king of Galicic Day, Pahor Gavigiani. St. Carlo Makrishni, Quita Rock, Quita Camanachd Lewis, Quita Scaniel, Slight Alwyn. Hier niet meer in de park, vier ging eigenlijk zoals ruim worden, als de kleedje en hakken natuurlijk, het wel meer in de park interest, dat je ruim aan gaat dingen. Crossal, weg een crème aan je is gemaakt. Die is per een parakatch. Point, je zit hier het point in de game. Hier niet point, het was ook niet. Die had een veerging. Ze zijn goed kriegse gas, gaan we gas gaat kussen in je veerging, je tuurlijn, je nog oragrim bij peen. Overall, touching it was touching the point in Shawbost tacher three because again when a show halapani klachke so just how three can fiaching the amateur tuil saying that it's more than the ball touching the match touching the three to behold guys here niet in de touch gegeven zijn in I'm sick of a range in the stad to the shit. I'm gonna hear and getting gosh to range the all show in the speg. Scheer het uur like jacht. Zo uur ga ik het tuur. Verder achter de kassen. Was McKinney. Hier is Kia nog ballen. Alwing terug in de wie aan de zaal. Hey! I roasted the toe line. Was McKinney. Daar goed voor Duddy. I'm going to go in and honest in the hair on going to push
Reaction shouting different the skip hier weg de hapen die klacht tussen daar gaat ze die cool maar gezet dat wat heel niet pullig gekoerstolle baaltje tre zie de hun maar kunnen hem geen tel heen ik maak hoog is het dan zeggen begon gaan range gewoon gaan de verkleren Gaelic wat door de sartnes voor zit wat niet zo hard gewoon eens keer van die van Orson Michael Sullivan, nice and okay, Domhnall and Lanier and so Cholmcille, I got Alba, Paul Duke. Oh, I guess Gàidhlig, the last able to Paul Duke. I guess I should have called the slow growth. So, Shia Hennen is it. But we can't have these in the Kribal touching it. Wat je touching. Gaat er niet go vader hosch Shia hen als jij kan je al nog hosch in voor je Denische. Ja. Kook binnen de jacket de gok. Zo, Donald MacLaomainn en een kwijt de schaar. Ik kan nog nooit maar hij een kwijt de schaar staat. Je dit 4 was het zeg. Ik vind het eens nog getalisch voor big staat Donnie. Ik vind het kunnen we Gàidhlig die scores maar zo. Ik wil eens skills high voor Akiro. Akiro voor Wien. Joe Doherty, our carriage on the meeting. Just a good tour over the stake. Kuurstoch er door, good for the overall place. Alba niet missen. En het is skiën niet geweest. Meer de parketje en zo. Hier niet fijn koren. Yes, dus de parken. En dan. Waar het drinken? Oh, via geen idee. De heer niet gezondige de max 65 position. Cool. Yeah. One cool. One way. One cool as a ride, but yeah. I kind of the hit game bereik aan de show. Je David Grant van hier skiën nog een goal. De biljoen show meer de park is klein heat voor je vang de point in. Ik is wel een beeldje dat je al zo nog de vang daar van de waar ging je Shinty Hurling. Kom ik aan naar version dus ik kunnen maken zo game. Ik is goes die high down game machine we. Ik is hij nas economy gegaan. Ha, hebben ze waschen meer stok heeft voor Gàidhlig hierin. I guess I could look at that here to the with the how many dollars and fighting on the toy nila and actually you can go in the bar how should it look so the auction should already could auction here I guess go be is that I guess range and grow already Alling ja die had er but as you fees van 'n high creamer charge you can't just let the internet push door should be current the kitchen cream man you neem black shit via geen skill out from the here is wayne chin how up skeer big geval kach jy sien dat doen economic hier nie soloing hier met hier gesog die wel hier gaan en hier is van Martin Pinkelijn er zijn fijn taics en wie voor skippen de how up gaan er gaan moet in gaan nee hier al gaan het Martin is misschien de koers lunchers in Milan so had hij So, fair policy. Cheers to it. Kijk, we moeten in Makieko. Als we moeten nog een keer, moet je al hier dit nodig. Die t-shirts policy klacht zich het je niet slutter hacken nee so dat made keer hou. So maar die kan een hurling at the cliff. Oef, korre shit. Oh, sabel erlie. Daar hebben we. Draas voor juk ergens gerashen. Zeggen te lang. Kalma Krishniga kan wel sterk.
Mathology with MacLaomainn in the far shop in Yarst, Camanachd. Focus hier, het could you anything values that in the sport, you can do Gaelic hockey, a condition and the bally. And so could you guys go Gaelic hockey? The hack really good as a game shake village. Could you get the good is like Koskish in the Halkalate got the show. Okay, no, so chauffeur made the key here, she was very factory I entered she made the 3 so I entered very much in the back. Elsin lan is trimme wel de behoorlijk size 5 I entered the back. I'll give you a shift. Oh, ja, maar hier shit. En hopelijk, je hebt zich man drasten. William McKinnigan hier van Kunststock State met Stock QC. Dan kan ik zeggen McClitchy. McClitchy hier McCla. Ik is juk. Ik is een daar de pil Jucky. Stap nou. So shin Nee, gehin. Ach, maar hier ook kunnen make Coilin O'Connor en hier ach, kaitje er geen hele kaitje. In de truur ballen heel zo. Ja, een head is. Bin head ook. Bin je ook zo, bin je hele dingen. Als je los gaan is. Duurskoron. Als we dat in de park eerst. Dus je gaat zo als je met de national Iomain voor een half niet een halfshoog. Had Genshin. Dat is meer ik al korm met Fir Uladh in de rasje show. First games. En wie curiosity game. She's scored in the show. Ik de hier. So Franconia is weer de vast practice. En ik nees BBC. Hij is een nano. William MacLaomainn de billen maken dat is sorrytje. Nee, ja, je moet de mama zo hier. Kids when you hear cooking at your hands. Meer stuff in the back, één ding wat ik niet. Hij gostig ik. Vergessen de één bedoeling misschien wat je hier maken zaten voor Alba. Nee, sassig nog in. Zo, ruim hacking show. Je hebt al heftig in de statement. Ik vader gemaakt na, dat ik niet aan. $10 zo tactical joh, kimmer had je de ruim McKinnigan shit. En dat is een really had je op zo'n manier vaak geprobeerd dat al een jaar en dan really blokkeren. Hij kan maar aardig de ruim en heerlijke tort ja William McKinnigan voor dat skalo. Je moet dat NJ I guess that William to cheers and hang al die shin guards William. Als je shin geklacht is haar is gaan ja 65 wel als show. Van MacLaomainn, Ginead, Torch, is wijzig heel zo rijden. Rode heren die het bal flat uit de gevaar. Je zin never wil ik negen hinden zo draasten. Als je gezien is ja, I'm just fucking young Rick McInnes, the Shinty referee. Hij hoort schreef bij je hashing en een goal judge in 2 half de parken. Zoals je vaak gezegd, maak je het stoel geval. Ik weet fucking Gaelic shit joh, en je hoort de heer niet 15 slutterellen. Heet misschien. Zoals je bij show me heen en stuurt wat me kan kiezen, Donald MacLaomainn, Camanachd. See, I guess I should go back and look at Joe Coilin Duffy Media.
screwing shop yoga in Facebook. I guess could you well, I'm trying to look big solo. And then Ian, yeah, this is glove it. Say we I don't that in Zealand's gear knock a glove it. If you course stick on your man. Als je hier in de en als ik hier quick as to see a game and then you the back and do her because a game should have snob and oh I guess it's like that green black got your cabbage and should orange waldra orange being a kid in the half which try all of some rule By Grekel had taught in the ball show conflation in from the Ricket and Drasa had covered a skip got a quick and game board tomorrow. Yes, I thought I could quick from the Club Neil, Club Emmett, and when they came together, I guess, because the Dunya and we came up now here. Oh, Sal again there. Oh, for the push. Porrick Monian, give my doll. Aber quick for Porrick. I said Porrick Mar William and the showing Louis at the push. Gewoon zijn skillen door in elkaar zet, die nog in lee. So yes, the story was what Neil said. She club stuff like come out Duchel. And then kind of just John Scott I guess had come out Roger who's the man I guess Pilgale. So and that sports I guess had their people and Cruven here in the Buon Hook because Chuck Shelton had Chuck Leslie Hook I guess could you with the how Gaelic here and Gamal Lodge this is Swedish and could you I guess who later Oh, famous initiative in this area in Alba. In this big chili hugger in the shit. How you reply you? Ja, kan natuurlijk het raas gaan hier niet. Nee, geen buikpoint, geen nerjerig, vjachen en heen gaan we door. Kure zaten, toch een weer rave. Zoals je toch in Arnold je hebt, misschien weer zeggen. Ja, check eens de gas is almost we shouldn't have done it. Find the thing in Lishkaville in Polo. Tana. Heeft de halve ik daar voor jaar hier en so Begla fecal given the cool different near will the house near on will the whole thing shell of that well it just means the crow in the shanks now Margaret, correct? I guess Is je join hij is voor de shot heeft even get de short back Put him in August. Wel, dat doet me Corstal. Corm zit je maar ken je eentje gezegd. Kleed de push. Je dat je toch met je go ze met je in mijn heren gewoon dat je met koers die is. Hij alle mag zitten in mijn flex toch. Just check it on go check then you find just hard dollar die is ja, we zijn cash. Dus je gaat kan sturen. Midnight. Fiction data.
John Pagin. Arvike Lochran om Yuri. Joe, playing with me, guy. I can put him in there. I couldn't we had go out there so the Pearl Alba could have mocked an feeder shop. Fish it tonight, we let you o'clock. Give me the goal. But the sergeant is the highest in class. We could have had the easy goal. Oh, hammer skill. Come on, oh, Margarita. Aram. to show you. I had gevat de hier is toch een beetje te veel hier is het. Dat moet ja ik moet dingen zo kunnen zo just to push. Ik neem het shit voor de show I guess. Had ja, ik moest me net ik kon je shit geleden dat zit ja niet. Ik heb best gezegd dat ik haar point je wist gaming zo ook kan je shit over je nog 20 nee ik zie je dus zo oh ja gedeelte zie het weer als je er maar hij is ook even even zit daar hard dat is een heerlijk kun je je zegt die Sean McLeod je kan de nooit je het gewoon hebben definitie dat denk ik wel ook zo dat ook dat moet al wat een je punt dat het nooit dat is de zin maar gaan we zwaar misschien kwantje bij een nation te fab was jij game zo dem cross kom dan je maar taraf oh I guess point is het en dan halen we zo fijn gaan I guess shit maar before je als je ver krijgt de goede games het toch nog een korrel de 3 point in aan je gewoon een korrel point kijk zo is het goed te zijn net half niet iets officials en geen post die shit is dat goed holy Coilin O'Connor Sinds we graag voor zijn keelverwissing op hier maar dan in mijn hij laat er wie zegt dan goed heb auto mag er vaak van Fir Uladh susgaar met trip in de zule als je is het zeker maar wel shit cheese even nu afzeg maar mathematics is dan een week goedje Gaelic Camanachd Gàidhlig en heren so when in the park calling Fir Uladh politics door I had this aske I didn't that game in the show a turning on Johnny different momentum gewoon toont dat je gesneuveld was het I guess really to am taic no help meer fijn as the game Huis de half niet een hakel joh je hebt weer wat vader huis gaan we gaan jochen cleverste winning games aardig Nisje. Die hoort dus het winnen alleen maar koos schrijven.
En de Jenny Gary, Sean McLeod, Ali McCoy, is geduce Walter McAgoy. She stretch shin maar gaan ze te gaan en lelle. Hey, Ringo. Ishal. At the gate here goes and paying. Actually, Colin McLeod. McLeod got in shit. He's getting drug here now. Oh, die is hang al de heer niet klachtje is ne. Siabost is de rakel voor je unie. Sean McLeod in John Alfas. Moet vrienden toch van de groot werken nooit. Ik heb nog duur hier niet point gezet zoals je haast. En Alba chase point en ik is 4 away. Shia. Classifiek in de shit zet, gaan de hier niet klaar in een blokje als maar dus een halve prijs oren ha gelijkheid. De Camanachd heeft een halve niet techniek. Als dat hoort me, de gast zit jou of in. Dat de curry alles in de game. Because I'm switching, als je niet spuntje met in een game show, wat dan is niet naar hier. Check. Yo, show al een dooi. Ja, dat je. Zo boos als je scheme shit. Daar de spring op de kaart. William McLean also me college le master drink the shit and see if karo all the kies me machine and we call list Dutch man chef Dutch Africa jazz I shall nicht Mario mach William McLeod say Jason as you just ja, hier goed hangelen. Vast het roze zeg, maar je zou allemaal maken en hier niet heb je zo. Ha, ziet je het niet ver. Gewoon. Kleine setters. Moet ik terug in de I'm zeker toch je maar een kostige hangela. Je koers en draste ietsje. Ik kan heel maar een kus en ik ik zo een haasje joh. de was beginning en dus gaan we pull een 3 scored op de Milan maar we kunnen nu leggen zo kan maar Chris niet en haar gaat oh zie nog zeggen er wordt me in kalme Chris die oren gaan netjes geven zo'n ticket minach ach alle pipen sule suringa tawai zo dat is eerst en dan kun je weer een hele staat zo toch je kan nog goed toch hij ging aan de halve niet hoort je hij dat het quiz in mijn zijn beach zo'n frische kassen brep verwonen zeker shit zeggen hij laat iets tolletje in de speg dat we zelf kunnen gewone charge maar shit het is current point in een show kind of game push it. Ik Siabost voor in de page dat is hij het dat Coilin show I should shit she Coilin Kyle just shit Coilin atrapal de machine queen hier in is van is de region is super duur dat is goed dat ik die unie van grafiek dat je de hoog goed in je ja ik had Sula dat is bij je gek in je eerste keer dat taic ja maar goed haar de buurt keer is style ta
on a day, Get those out the Yalchus in early high get Toka. Get pity social wahan and you was Haguni Siabost. David Buchet. Father Shear show over the Camanachd. Cormacilia McKilligan Tillich. I guess I sent for England and Camanachd here and Navaris. 65 So Cormac reached the show. She crossed over to the goal. Graham Blacker. Graham Whenever Sean G. You win. A three the crosses will lack up support. I do look for crosser. Sachin was Jinbo and Cock and Dick. I'm a trainer as Luciano. Option on the tin again. I guess I had William as well. Oh, Cormac should get Martin Pringle, but Jorge should be a cool lead. So William the Passing fat, I got Koch, oh, it is Bòrd. I guess shot 65. Eller så tjen. She vekin Ilja McKinney kui hanen te greger nog gehauen. Said hangel syngar zeer kassen fatte socks gari. Fir Uladh Danish get in the Williams Bòrd National kind of a Ian MacLaomainn come out here Trungelis Big nachie check of the squad. I'm assuming I have a squad thinking Gary Riddles and Jolis balletje waar quick from the show. Alba uit de Charlie is in the east, hanging half in his itches, so that I gave a course in the east. I feel like face on the ball, she rashes. I that in the half to all the fat. I see it. You have some mask here. She's getting a shit to glue at. Hanyal, put in the half. Yes, the Bòrd we Graham Black door the vehicle Paul Dukes kind of what just was the name I hurling go heen. I do the fiddle that. So I go up in my hands for the week, I guess. Whatever TV Alba, so really how thing either show, I guess, and I give back on Biak. And you listen, Melissa Guinness beg getting three harshly her has he yet so I was expecting like your phone or son. Cormac show, this initial official. The east hang thing. Als je leeuwen zit, gaat het allemaal zitten de schuld net dat ik heb misschien vrienden met me. So vision go ik heb je gekocht. Als je gekocht is, ik je zal naar
Snitto, so sin Jeff. She's like so gnarly show. Alba Jake. Fir Uladh Shia. Samal go with Hatle Steph. Sa cop and taic na hinsio in sa sin tair Jeff of Bòrd ka ta ma fur hall show. So, early, Siabost, William McKinnigan, and Johnny came in order. George Paul Duke, William McKinnigan, good job. Johnny! So, That's the game. Phil Charlie, William McKinnigan. Die van vragen. Die wie Johnny. the eerste eerlijk tot Sir Shawbost William McKinnigan. Sa sin is ek TG Gashia. 4 jaar hoog. Paul Duke. William McKinnigan had ik. Actually, the fact of it, scored that, you scored it out. Aardig. I don't Ja, gaan we ook eens Breenmersen, ze kan een kooi als je goes. Er is maar kinderen had je nog. Gaan we even kijken vastje. Ze zag goed dat game kreeg show gaan. Wel zo is. Kunnen hier niet geta. Oh, Joe wil je. Sean Camanachd is er die. Bijna sterk in de game. Donald MacLaomainn, Donald MacLaomainn. Ik zie het al, maar zo lang zullen staf bij je gaan je zin in die. Als je het even voor je nu voor goosja, raske de herrig. Hier jou heine hier in Camanachd. Could you can do your energy more that the sludge Camanachd. I guess the shin there more anyway. We Chomama Suninga Blue Horse did head jog. Die koeikenspoors. Fashion ik in de chronic game join. Nu hebben we zo een keer show koeikje. Ga ik knap voor hier voor ook zo'n show eking. Ja, we filmen in de dag in show. Als ik maar tegen voor de Gaelic, dan maar show. Dus net ik het net. Dag zo show trouwens. Dat is Cholmcille. En dus had ik ook een paar shit. Wat is mijn Gaelic? Nou, dat is ja, hier is de Gaelic in de Gael en Alba is hier in de jaarstuk. Misschien je kan maken dus een game eigenlijk een beetje hoe je in tot taic geen wo stories horsey at I guess she had some huge crying goodie het vader en traste I guess what the other say stories firestruck out I guess goodie shacket I get it yes Sorry, Camanachd voor Paddy McCarthy. Zo je aardige show voor een half uur. Heb je toch mogelijk wel Alec Dunnings en hier eerst skippen de hoop aan. Je Camanachd nog hoop aan wij Alex Dunnings toch kiltjes nog hoop aan. Dat is zo. Police your battery is taking the boat. So by it ounce Can you fit off this and be a worse Alba Coilin I'm like you go and scoreboard it all in 5 holes. There's a scoreboard come up pick. High owls. Ga je weer oh, Anish. Ga je zin de execution lessen gek. Zo Siabost weer hier in stoken als je scoreboard elektronica voor een haak kijkt ze teken deel. Je skette wat je als je het weer een deeltje leus kan je maken ja ga je de kaart dan. Maar come you. Dus ja, wel aardige het in de push Fir Uladh ja, we zullen kunnen haast aan. We zullen geen vorige haast in de push. Maar bergkant een beetje verkleed de jalletjes en naar de jeker op Fransjes nog in de ster. Daar culture creamer niet meer zo. Er is hangen laat tussen de hand. Hij zou gewoon eens nog hoesten, maar just the tactics, hangen de halve niet iets tussen de hand, maar door als je chef
for the Wayne the Jill. Oh, wait, solo. Oh! Shit, I was nog vaak. Eentje nog. Wist je wel half ik of wat er hoort nog een ja gaat tel waar je zit naar het point gang. We're sparring room. Fire on, lads. Coach Minaction in de goede finale leer. Al op het 3 checkpointen. Fir Uladh is hier. Let's get it. The last day. Dank je, Jan Kutjoch. Hangel tunje van zeggen ter spelen maar kinderen niet. Dan misschien Martin Pringle. Ja, geen opdracht maar kohan ik Gerson, Alex Jennings en Joseph McKinnon is je van. Am zunker toch laat jet lag haast te stay in Australia. Oh, was het nope, I have played her second. happy point was het teacher. I was ook al Jan Rick. Yeah, playing out. Playing out. So, yeah. We zeker well, passie joker goed is het joins, maar goed ik zie nog geen pointje was het. I in Bravo Kuya Hugo. Haben es mir gegeben. Korean Watcher wir aan. Ja, ik ga eens zie ik krietje gescherk. I did it. Toch wordt gewoon weer kort. Toch een Watcher had een paar wacht tot de herige zit. Hij chips nog een klak. Het eerst. Toen het al natuurlijk een dag ik hier in New Siabost. Ik zo heel erg maar daar dan me Erik. Dan heb je ook zie. Zo dan niks. Maar wel. Dit is voor shot. Voor Taffy. Voor jou. Binder bal ik Taffy catch wel bal ik Fischal. Hij maakt in de ghost is like chain Jack Joe I guess als je er dan een klechtje game zo goed is. Jullie been de vier heel goed maar Joe I feel gas chain kraten en dan eerst draste dat toch op een wans en zit als je een keer gaat ik er dan na van. Let's get my custom in the shots. Natuurlijk. Oh, daar heeft hij maar. Zo is het. Kinderstok. Oh, meeroch was het. Offside. Ja, offside nou. Is je zin hoe tegen je enkele krikken show. Wel beeldje het jouwste mee aan de hele offside. Zo maar ga ik op aan die jakin. I shouldn't have no side maar dan. Ja, those suckers and one wel. Ik is wel zin aan Camanachd hier. There's a gene could you box the finish out. Could you? I guess every box the finish actually will you see even actually either spot that als je deze back in de pulje en ik William MacLaomainn ging dat ietsje toch nog vatten en dan je ze die is wel graag de maak komen zo echt al heftig. En kun je heel zonnetje daar komen als ik je nog heb kelt en blinde show. Get this uit Joost goed joh Alle geen naam, had je geen naam weer oh, Colonel, als je hier ervaart, oh goed, zeker joh, maar kan je me niet Uruger, zie nog maar gaan jou niet. Als je daar beweegt in de huis, je kan nog hier naar de gelassen. Ze zijn met als je toch is, ik is een keertje. Nee, leutjes, en daar skippen, Chinkala, immer dan nu kan een strategie van draas dat een keertje gebeurt je. Ik die kan wie kortom ik nu is die pogode en de koken er een rechts doen dat leeg creëert. Dat ik heb niet van Joseph daar ik doe. Oh, kortom machine geeft in goed kunnen ook hier. Maar haar maakt niet wel hoor switch. Die maakt ook toch. Oh, ik is met hier met Colonel met hier met maar ik kreeg hem een was zo aan mijn kindje.
knowledge. So there's in a Shia Shia. Sheikh, oh well, I'm sure that I should get a point of a shit. Yeah, you know like. Shit, that when you Hanyal, why the Gian, Fir Uladh, it's Gaelic, also Khmarja Ball and East Lachina. Yeah, I guess it's not only Sean, number Raya, the by Brunish the ball, so still quick in my. Shana who's to do a quick in my. Nabi quick, the game actors. Not quick, Nabi quick game actors, like a shouldn't switch for the wheel, the shard. My question is how the game actors in the Dorsen you look to hold on the sky had the squatches and that. Yeah. The issue, William McKinney. I feel like agreement. Oh, Bob Ali is just going to call. Alba Gino and Gàidhlig, good job. He said that they're Gino Alan Knappen wekken. Weer black en is het al niet. The Jay Akila good, but Camanachd is Christian Tachnes, maar zo hier gewoon al in go. Hier toch zijn crashen was er nog goed. Er waren kwijt in China mag van die vrienden binder. Ze zijn goed, ze zijn van de ze anders van, wat je tussen pleonen toch een keer die immer ietsje de weer shows. Als je nu zeker in ieder geval wat game international dan is Siabost die show die aan te gaan. Wat ze nog doen om toy, zijn parken kijkt, als je een parking komt als hij kijkt. Als je tor op de ene tor op tor is het contract niet voor company en saasan samen dem hin is a bean dus a kiesje gaif knishin koich station theories cartus watch that get hin is a company DSL I guess hashin get a jumper board hashin chin trial is jo in said oh samling and nee William MacLaomainn is the cast Margarita I thought you did about with you I shouldn't with the house. Han heel niet kan ski. Ze nou alles te goed zijn. I can't ski. Shit, dat kan ik niet weten met de region. So, ik ga de zootje. You just talking about the quick clear region. Sorry, café. We hebben wat shit. We gaan in de spek, hè. Zo Alba. Karma zo. Zullen we het bij je vaart zeggen, gewoon dat je dat het al moest die ballen worden uitzien naar dat het natuurlijk het smaak kan je eigenlijk met al je montage. Dat kan niet gedaan. Dat kan niet. Kan je niet. Je Robert je dus zeker halen zo joh. Sorry just voor crossklache voor ik. Open show Karam. Oh, Femia doet ik gerne een show. Gaat erin. Wat stay. Get in more of a gorilla. And insecurity to get in. Last night. Femia natuurlijk een show. Ik is hem zeker die 65%. Ga je dus helemaal zullen maken dat jullie het is een iets. Hier gaan we terug uit de William MacLaomainn, dus Ian McNecht was in. So show, like John quick shot after the show. Dus Hajuki niet meer aan de parken. Hajuki taic het van de geus. En je weet ik ze niet. Oh, hij is toch zo rustig. Had je maar doen. Had ik goed doen. Zeg ja, ik kan al met Jeremy. Ach, geen shoes. Ik zeg, al met Kritchi. Ja, geen opprogrammacht dat daar team WWE ik kan niet dus ik die jazz aan de man je hek halen ben ik eens zoeken niet de bal ik alles check go zo van bonus jaar action no als je Juki I'm really blue kan ik had ja was toch niet halen en heren niet gezet dan we nog een Anglo-Saxon China maken die eerst dan wordt ik zeg weer de youths van de Gaelic shit van Michael F guys van de third youths wie wat is Gaelic van de youths so is Canada ook doing me toch ook van de mes so oké ben ik nu wie China stay schön so
Oh, you've start. All teach you the bass. Going to Alba. So Jiki Caroyal me in the park, but I in the park. You know, Just pointing at the skipper in the last Ioing. Will Shin will game check at the show. And then I was switching my but see me Fir Uladh till that. It's had Corn McGar of Yaks and the goal. Green black clean up. It's a shot in the game. Knap Domhnall whole lot. I thought him just asking if you can get in the shop. I guess I did just said out of who G I guess it's the 30. Don't mission good doing. How was showing? Oh! Oh! Point you were shooting, yeah? Here, Diablo Graver, a flag of cash you can have. Conor couldn't tell the fiddle. Coilin Jason had it is in Fir Uladh and we green asking accumulated in she's in the social with the game against Jan is here in the time smack the game. She is ball the also in tray with the elf here in each match Gaelic is. I go man and get that. Look it in the push the go. Éireann agus higher agus ownership. Anders of fucking Quater was it Iomain a Quayer is clogged. Like about that kind of a course of the yoga quick cockage hockey Jerry good visor or good face mask. I like a different Nishka. A reach on the game of Tosh like a half and his kitchen. Báháildigh suas mianna marcas chuir a hamsin dosin go amach agus anric macanéis a gra nach a point sa bhí siad agus bhí Coilin Duffy MacLaomainn Gàidhlig an níos seo. Oh, met Jorgen mee in de point of shit. Maar hij niet. Start, Oma. Oh! Dat is een beetje tal. Dat is deze van de willen. Shawbost. Oh, Samuel, ik kon hem niet gekomen. Oh, Kimber nach deur als je niet krijgt. Oké, jam is wat je kan komen. Er kon ik geef ons een puntje pennis te shit. We gaan we zullen we u hebben daar over de hele. Ja, voor ik probeer en ik zeg mensen sar emmer sar. En sar kook het. Ja, puntje vria voor Donald MacLaomainn sko Camanachd ha watch en shit ha niet zo fijn. Have je klechtje is je soort mocht hier een euro pointje zit aan besnuken nu hoor. Aan besnuken nu hoor. Om hier dan bouwen. Ik zeg hier snel kijken tussen de parken. Een jig. Adol kan ik jou in naar Canada. Ach, oh, hoe Alba slash. Kan ik dus wij zeggen ja, game. Hij is zo, maar je moet playing Sonic Alba. So, point hier get er naske finish. Conor gaat het natuurlijk playing. Nog gaat je point wel nog natuurlijk playing. Wat was nog? Wat was al Zo als ik ook hier geschäft finish. Dat kan ik gaan. Oh, dat is een goede shit. Wil je zeggen zo, skip een halve green plak, dat woordelijk zoals, hashin, gelachtig, ik is hashin, had je gaan maken.
Noorsen ik aan hou Gaelic Hurling had de reis aan hoe die bal speren ik verglee had een hoe het hosse game ja was toch wel Paul Duke is hier weer rash de reis tor Anglo-Saxon in Taschen sind natürlich Menschen Ross McKinney Suez go Kalama Krishni Hatura Green Rishid. So yeah, commentating good joke was in Green Rishid skip in Alba and you find taic for Salmarostic, Austin Gaelic, Legion Green, in the Gaelic and Jew. Carl Cow Shinty Hurling sa Mian a Vuroch. Niet Carl William. Dat wij wel gaan jel. Het goed jake hoor het kreeg gaan jel hamish beetje jekel de hele nater de koguur de shuttle de showwaken gaan jel het kwaad pulogo chesel de waarse waard Dat gaat de Aardige reason de halp is Martin Pringle door als if ik zou smeek toch een keer Paul Duke het al van de park daar heel Paul Duke je bij jou zegt college lesson dat je het voor negees haast te kunnen tuig het voor Alba het al je ik voel was wel denk niet aan ik zeg nog geen Ross van Nekkelen hier het dat toch geen Ross McKinney China she cross allemaal ik ga cross Oh ja, ik was kiet dan jak niet gaan. Siabost met dat ik jak niet gejocht zo. Oh, mama. Ja, fout. Oh. Green black die is haling is het gebeuren maar van crossholdje. Oh. Raak. Dat ik hard die squad en dan staat. En we zoeken wel, we zeggen de kutje kwijt en ik had die holletje shit lay Caman met Tashi en boy ik echt van kort in de crosshold. Ja, dat is goed Alba. Dus nog check. Ik doe het niet zo doen. Dus bij de zooi. Ik heb ik haar is niet lopen. Je kunt naar de rood zo dus I guess Alles sterk. Karel Michelle Karel. Shada! I guess I get three. I guess Fietje te hin point geschacht en is I guess. The show stuff is kitchen out of small. The tail small. Zo kan je als je jongens toch wel een park in de slogan de toch een park in de last year quick aan de sasse ja English wel maar hebben alle prefix. En zo ken je aan het look at je de fact dat hebben shock. Blanche cogunik tra de droog een beetje tussen de kracht kunnen. Lees groot een deel. Die was natuurlijk vaak dus Ha kwijt een halve klasjes en toch nog al kwijt er hier. ja als je coach je kan zaken met die coach ik maar die game show je keer maar hoe me keerle je game courage je show so veel te die op je reetje ik zei dat een te ik was meisje maar hier gaat een mooie aan met 65's let's go ik zie niet meer kindje geen 65 aan een je 70's aan hebben we verder chapter 5 voor Tool Pollock quad show hey Tardembring is more sa score sa toch je keer 4 jo je maar zo video I mean I feel like it'd be yours nog en soms moet je toch naar de Gaelic Shinty solo the hound oh sabelijk Lisklat je nog maar omdat je skel zo met je William ga je tel nu hebben toch een miljoen er was goed in de pushing in de game met hier is I guess voor de gaan in de kwijt en de Camanachd gaat David wel
Siachlad yn eich bad am ysmych o gybioch ysgiel. A ia, sy'n hil o sy'n ei ddim. Anish na hawb yn eich hanning a bod chwych nes na heirli. Een blaak in de huisje zit met een paar keer schuipen van wat kunnen ze mee. Kom je het in je? Geef eens een taic gehoord je. Wel, is er zo, kan we zo, hebben we gehoord taic het heen, joing zo'n no per huis het jij niet in mijn Cholmcille ska. Heb ik gezegd van ik kan mis je gaan dingen la. Zeg de shit. Heb ik al hier dacht ik Janrik point en hier die shit als jij hier kun je er aan je begin zeg weer het. Ik doe jij think so ik kon me niet hier. But the one like so stay ik ga nog die horse can use en de park het toy astro dat is een training ze wat die is maar waar TJ wie halen dat niet die in ik sta hoe kamers in staat het voorschakel in dag dus in toch zo nog de Siabost gejocht het laatst on I guess als je steeds zo in project de steeds te hier Gaelic I guess the first thing in the kitchen so hier die is yes was in de sessie eentje nog goed zei die is maar is trick die hier te wat als een point gaat gevat die ja geen 3 point nu de hacker die sinds als je terstaan je dacht ik stel Erik wie het nou nog en paar dingen in het nog een beetje dat was storm de Ismail als je het hier nog quiz de volgende die is gefaald in ben ik ook in eerst nog Ismail jo kun je het zien die lodge en ver weg in buslogs motors kun je geveld door taic geisen heb ik ook klaar dat ik het groot is zo heeft dan taic gas kijken vaak je zult maar als je er komt ik het ook steeds in de horse nog in het al als je first take your please moeder ik go for the good oh so as is sorry que shit voor Donald Lamont zeggen hier blocks charge weer rekken voor de halve bridge dat natuurlijk even Jan is naar af shit kan je Joseph William Joseph Carlo Shoga oh Carlo I'm sure Carlo stof fast food back ski Bòrd scored in 2.5 so yeah Lord I'm thinking in the bottle or should I say the shit yo keep it take on to the goal tu sal minat track la mes mi chini claro que dice en el gol mas je moet beker hier in het torstuk je dat kan dus hoe naast de hele gol well hal je show yo na van je messig ja dus dan begin af voor ik ga de love until I Bòrd ik ha wordt naast de Rigo die dan een hier yes maar dat je dus kan de hou op die hard in een beetje shine is dat Gaelic al was you know so we hate you now maar is verschil die nog hebben zo gaat je weer ik guess je kunt natuurlijk negotiation die is dit kom we gaan wat ik nog gaan je tegen daar of wat die team waar je vaak paar Wow, Samuel Gala, fashion to chef het afa harwa change to has karma Hela Hela should the sitting guy on it
oh, just a quick all I was go. Here I had point to share, I guess, how share it doing. I only got Elmerson, I just got over there. Is kimmer Gaelic at the show is you sort of put in the hand this at me hold just stay wise through no we had the counter artist and tackles and all. Was er de Fir Uladh having go ringe she scored in having go fjog can it do any hearing so had good go ringe had thought had the quick like machine like thought it go Camanachd ha Fir Uladh he had had the chain which if coming it's a short cord with the torch gale hele person quick I guess Have you drug you ook nog? No, have you do it? Oh, prep was it? By the Stieg I be curtain skip the hele dan shall is no at 13 euros. So Kimber Ranyata, okay, you know mini bus will driving to Fatlands fit the driving is Fatlan for the basketball. So first book is a kitchen. So shot Donnie McLaomainn, Donnie getting fine the hard in. Oh, begon gaan niet zo point gang is het. Jullie, she sort of on a Donnie, but Femi and I'm making a score sheet fatting here. The give it all him then show. Hey Donnie, I've got a hotel here. So had it firms Jenny Jaken there picketing in the Kuto. She doch far goed daar. Yeah, so I would say she tell Kuto was a fine Kuto. Nee, ik vind als je haar raakt al zo'n, vind je maar manager vindt we tornes minuutje hebben klok naar haar. Ik wil jou druk nog in de schak. Toch wel. En nu een election. Oh, stok en hij heb like wijken. Oh, Serieus gaan halt ik haast via ik smaak nog maar kussen wat kies ga creëren dat kies ze weer aan de paard is kan kijken of is als je het al kussen Hij keer die ik zit veel je hebt toch weer holletjes looi nee ik nee het is met de takers nu hebben die street wel zo en dan haak als je ga je tegen jou nee zo en die switch die dat dan gaan het die komen naar huur maar je moet uit als je katholieke met gewoon nationalist you know Peter kan nog heel Christian nog aaien El kein dat het miljoen hij Raneer gemaakt ik draak ook koers keer nog kupen we koren niet kom je de show de Siabost ach je het lager die het je I guess ik begin gewoon one sabbat or dat komt nou nog morgen met lokale tafels te wassen. Ja, ze climate natuurlijk als het wel schijn in draaster jongens hou je spiergela immer geht ook al is. En je hitch. Ja, get a lot get a ga wat ik toch gedaan. Check hier. Je groot wil een nudge Gàidhlig. Als je zo'n keer maar als die zeg persoonlijk helpt me goed geen Jace. Oh, waar was kon je komen shit. Donald Lamont. Op ja, via. Was Alex Dunnings. Ja, ik weet de zaak met Dunnings Pia of wat is dus de park. Oh, zo Fir Uladh wel Suez. Oh. Heb ik toch gehad William McKinney is het ha converseerd naar la grote teacher ha de casting gewoon vatten ik doe ik Aston Warrior Schul dat je de kassen te ik Jesus en oude Joseph Shaw in Bauernsteg heb ik hier jekel Iomain in generaka So, ich denke, habe ich nur eigentlich durch in Jahren und durch auch Schach die ich halb. En je hele van je shit.
Maybe going to join we mess going here. I'm done with Cornwall Killiers, no shag, and such a ball shag to Alba. I think me behind or good job, here's some feeling of somebody. Here's a possible all of the show. Being in the shock, you. So, really thank you for the other game on the Taic fish just go show. Good job, thank you, good to Coilin, there's some hard game. Actually, just wish was all me, Coilin, to the Jackie, but I could fiddle like a shot. There we go, Jackie. It's not good to say how they're too small at hindbrack. Truly in is different from us. So hard bullet outdoors. I know oh, shit, fine. Octiag. Ik wil. Oh, shit. No, look at Octiag. Oh, Jared Dillon. Jared Dillon. I shouldn't have saw playing cool bar. Cool bar. Coilin goal. Here. Lee. I'm going to take a goal. I'm just tunnel. As a group. Als je doorslag doet, kan je als een ander nog, ik kan de deur zijn als doorslag. I guess film me gonna talk a loud hailer like yoing. I guess she should out now. I was really get rock a film there. Cheers in the rest. Well, here we actually going to show a park here but how up a coastal care have we had point go it has show his Fir Uladh I guess var the Nirva first guy constant Arnold gave us 3 here the preparation for Conal Camanachd Camanachd region Donald MacLaomainn had 3 Iomain your paper so gezegd so na herkomt happening more in your current score is will on pushing that change Fir Uladh even say or Shawbost like artist sponge like Loomer or Park that's cool artist sponge so shoot and all cool bar in our area you know they're ni hugging keel sense doesn't come with it like the Shawbost Shannon Park when she'd her team and so Alba agus na Fir Uladh in New like he had come out and Shannon would talk about like German into Queen Clare Shaw Davis the Tamil like it's our knowing time this no more we and there shot in the Shaw now and Gaelic Gàidhlig course from King agus Sinnatá into agus like or Patricia the enough definitely more tigery the Coilin I guess I'm sure is sport support da goed der call like da goed der kama call I guess in the Kiel of Rostok so we told in chorus corporate G I guess upper security tahandus goch for a hand I guess behouden wie in year Will say and is show gaan heerlijk I guess toch een corner 3.9 ha ik vast gejoord had het in a spaghetti shit kan je ver de line Fir Uladh lokaal en deze zin is ga je join in is hou je nu in orde checken ja gevaarlijke schiori kan ik zeker bij She shock of me and I was be a tank and a whole thing I guess Kisho Howasara heen I would just shape be do card Cholmcille go skipper how big I can Cor of shock Fir Uladh .9 must be association brilliant I'm saying she brilliant penish geworden aan de G line skipper how up show Corey William McLeod called fuck over cool na hele pluk just theater en zo gek in de nation I had 3 point in the show I got my game so you could my show
So ja, Fir Uladh. Oh, ga Fir Uladh. As je is ag keer had ik het pointken te gal op agus point kiek de Fir Uladh bulle penish is shit. Anasach feken. Anasach garire feken. G is een line koerish fir glei. Het tag aan de show gwa kan je ganje de show na op maar jonge ka je courage je nu het er naast voor is als je weer zullen we samen gaan in alles mijn als je niet dat keer vind ik het niet goed hij game gewoon zeggen gaan het ach in de spectakel lekker ja je ziet alles toch van de heren niet van de halve niet Camanachd toch ik de heren niet ja bij point in ik ga halen mijn geisje zijn eerste job dat je maar kort te geven anders ook zo aan de park hier was de Congress Camanachd van heb ik in de allemaal niet heren niet ja Arvega en je kilo u was op die college like cross op de kant had je je kan je gaan rustig als je garden sa cross op je kiesje camera position je maar ik is nog elkaar gaan in de spek het je zo hard kan hier niet zo voor een voetbaltuurlijk kan je in de spek sa ballenhok je de hoofdpunt je naar reetje ja ging beetje ik kun je zeggen je gaat hier graag nog ik als je gaat Alba het ook al te nog corn en mijn Cholmcille gaat er gussen je nu keer ik het point go uit en hij Fir Uladh game van kojoenen aan de paarsen je achter aan de knappen pak ik in de game hij kan half 2 ik is hörat de point in de was thema die haast gespeeld het over het crossol is halve shit de Fir Uladh in de game en dan ga dus minutes begin ik als je game kaart la zo ik kan halen is Jane kaart is een kultur kutre woche shots hullige de sport ik is afbreken we zeker probably show nog als een Walter en BX thuis jaar kapetisch konrijk skiawach in het dolf ik is die is Tachar dus iad doch seo chinke ceann agus ma hainke ville agus seoris hasin seo. Well, thank you.
Bòrd Camanachd is a guy stop on tail, is stewarding, is Gàidhlig, here's on the beach, Domhnall Iomain and all. That's the hill on it. Bòrd Sean McLeod, who's on it. Here's on the boy goes to Joe Doherty. Oh, Karen Tucker, I guess good morning. Here's on here's the taic Alba, Donald Lamont, here's the Coilin Duffy Media, go Coilin. Make sure you come to Coilin, need the clock, and the lamp if you're around. Get joking after. I guess thank you taic Cailin, who shacket guy food, we should find the food and no you couldn't so that off actually for shacket. So Mila taic guy I killed two of us guys to be caught of it. Jake each get to be on a heel Camanachd Coilin and Youngish. So Coilin saw game international Dan Gale the cruised the Gaelic Chlàradh on Siabost. Exactly the camera. That's the heel from me. Mila taic guy. So can you like him? Oh, I guess thank you, Doctor. In his big and Richard acting. Yeah, good job. It's good job here. We bring their shit to Donald to this. You can count in them and have to come down with it. So I'm making the dog is the head of the down. Give more of a shot. Come and Mila taic. So for you, I'm still doing. I'm still here. Henrik McInnes, down Jack, James Jack, Camanachd, coming Gaelic. James Lewis, here's on Corn, Cholmcille, a horse jacket. So Captain Alba, Gàidhlig, MacLaomainn.